Dank u wel, dames en heren. Het is spannend, ook voor mij. Is er iemand die een partner heeft? Kathleen. Kathleen. Word jij dan heel selectief in de liefde? Of word jij zo, ja, hoe zeggen ze dat, de spons van kalmte uit? Ik zeg maar iets. Als er kinderen in de buurt zitten, legt er een deken over en houdt die stil. Ik ga nog steeds elk jaar naar de Efteling. En dan speciaal naar dat Sprookjesbos. Waarom? De Efteling, dat ligt in Holland. Dus er mocht je wiet smoren. En als je echt twee goede toeters hebt gesmoord, dat Sprookjesbos, dat is fantastisch. Ik heb nog een sprookjesboek. En dames en heren, dat is deze boek. En ik heb het eerste sprookje voorgelezen dat ik tegenkwam. En dat was Roodkapje. Hier is een koek en een fles wijn die je naar grootmoeder moet brengen, want die is ziek. Wie van jullie heeft ooit de grootmoeder bezocht in het ziekenhuis en bij zichzelf gedacht, oh, wat zou ik meepakken? Druifjes of wijn? De mama waarschuwt nog als je in het bos bent, Roodkapje, moet je zorgen dat je niet van de weg afdwaalt, want er is een wolf. Wist u wel dat? Dat een wolf niet op een weg kan komen? We hebben nu wolven in de Limburg. Zijn die mensen van Limburg? Die moeten nog inloggen waarschijnlijk, een beetje te traag. Die lag in een flikker op dat bed. Waarschijnlijk met een lege fles wijn zo. En eigenlijk zou Roodkapje anders moeten heten. Gewoon, eigenlijk zou Roodkapje moeten heten. De boshoer heeft weer dorst. Dank u wel, dames en heren. Merci. Dank u.